Dit gebeurde vannacht. Israël schiet met raketten op schuilplaatsen en ook op doelen in buurland Libanon. Het leger denkt dat hier raketten lagen opgeslagen. Volgens Israël is het een wraakactie, omdat het land eerder deze week is aangevallen, ook vanuit de Palestijnse gebieden. Nasra Habiballah werkt voor het Jeugdjournaal in Israël. Het geweld tussen de groepen blijft maar doorgaan, zegt ze. Deze week is het hier extra uit de hand gelopen nadat de Israëlische politie de belangrijkste moskee in Jeruzalem was binnengevallen. Net op het moment dat Palestijnen daar aan het bidden waren. De Israëlische politie zegt dat ze dat deden omdat er in de moskee Palestijnse relschoppers zaten. En sindsdien is het elke dag onrustig hier in Jeruzalem. Israël bestaat als land sinds 1948, dus net na de Tweede Wereldoorlog. Toen vonden veel leiders in de wereld dat Joden een eigen land moesten krijgen. Tot die tijd heette het gebied Palestina en woonde er naast een groep Joden vooral Arabische Palestijnen. Velen van hen moesten vluchten. Zij leven nu vaak in gebieden die door het leger van Israël worden bezet, zoals de westelijke Jordaanoever. In het gebied zijn veel oude heilige plekken voor Palestijnse moslims en christenen, maar ook voor Joden, wat de meeste Israëliërs zijn. De belangrijkste plekken liggen in Jeruzalem. Omdat alle groepen en geloven graag hun eigen plek willen hebben, liep het er vaak uit de hand. En ook afgelopen week dus weer. Rond de moskee in Jeruzalem, de stad die voor moslims, Joden en christenen enorm belangrijk is. Het is hier in Jeruzalem vandaag een extra drukke dag, want veel Palestijnse moslims komen hier naartoe voor het vrijdagmiddaggebed tijdens de Ramadan. Voor Joden is het Pesach en voor christenen is het vandaag Goede Vrijdag. En omdat het al zo onrustig was, maken mensen zich zorgen dat met die extra drukte vandaag het opnieuw mis kan gaan. Zolang de groepen in het gebied elkaar blijven aanvallen en ze allemaal vinden dat ze meer recht hebben op het land en de heilige plekken, blijft het er dus waarschijnlijk nog onrustig. En de ene keer meer dan de andere keer.